Hoi. Ah. Hier. Geert. Nou, Ja, ik weet wel wat je ziet, ja. jouw werd ze weer bezien. Ja. Nou, wij liepen hier net door Grubbevorst. En er zit immers Die meneer daar achter ook steeds zit. onze drummer. Hoe lang is het geleden, jong? Al een jaartje of 2. Een jaartje of 2. Misschien zoiets. Ja. En toen sloten we af op jouw kamer en toen gaf je daar een waanzinnige drumsolo. Ja. Oh, dat moest wel heel veel tijd hebben. Want Heel dat veel is niet- tijd? Ja, heel veel. Nou, maar de jong zei... was wil zich hier, Nou, wat vond ze leuk. hij noemde eigenlijk De maar meneer wil- één naam en dat was de naam van Geert. De meneer wil hier iets filmen. Ja, dat is Zie ik best. er een beetje uit, want hier komt hij zo binnenvallen, hè. Ja, Ik maar ben wat nog ze- kapper Boos geweest. hè. doen, hè? Maar, En mijn slipper! Godstomme! oh, die zakt in zijn ruig. Dat is leuk. Nee, maar hé, weet je wat het is? De mensen, althans de meeste mensen die kijken, maar ook wij, Je moet ook wel achter de poort komen, joh, maar anders loopt een hond te strooien. Dus Ja, maak ook geen zorgen over de klier. Geert, Zie, ik schijnt tante iets van is een ook- verzameling te hebben. Kom binnen, jongens. Kent u kom? Even opletten voor de bewakingsdienst. Ja, jong, jij kan... Ja, kom ook maar mee. Jij bent de aanstichter, hè? Daarom. Ja, dit was ik al. Ja, je is veel te vertellen. En jij kwam ons bij de ijskraam al voorbij gefietst, hè? Van de En toen oude- zei jij heel vriendelijk oude- hallo en toen dacht ik bij mezelf, die ken ik. Die ken ik nog. Als uit ze een- houdt van Alde Krom, dan moest ze hier zien, maar. Oh, alleen die voordeur al. Och jongens. Die komt van. Een Venloze. Nee, een Venloze. Een Venloze voordeur. Ja, Dit is allemaal allemaal zo spulletjes bij gelijk. elkaar. Dit is van de oude lagere school, hè? In Lottem. Ja. Ja. En kijk, is het binnen groot genoeg dat we een beetje op corona afstand kunnen blijven? Ja, nee, dat zal wel. Kent Dat zal wel lukken. En dat is Geert en Dick als ik vroeg. Sjan. Sjan. Ja. Oké. En je huurt ben jij. Tot nou toe wel. Sjan kijkt me heel wantrouwend aan. Zo van, Nee. wat gaan ze me gaan doen? Ja, ik vind dat. Ja. Ik heb was meegedaan met. Mensen, alle meeste mensen willen hebben op de camera mensen. Ja. Ja, maar Dat wij is een zien, beetje overvallen. wij zien het toch maar. Ja, Dick heeft Ja, er, ja. Dick heeft er geen last van. Ik heb er meer last van. Ik heb er meer last van hoe komt ze u van. Dan moest er even uitknippen. Dat komt dadelijk weer op de televisie Ja, staan. we knippen nooit, hè? Nee, dat zou. Dus, Sjan, als ze, Ja. als ze het zekere voor het onzekere wil nemen, Moet- moest ze moet gewoon boetebeeld blijven, moest ze gewoon verdwijnen. Ja, dat weet ik. Maar komt de ook gewoon verzameling in de interesseert me ook niet. Want de interesseert zich niet voor zijn verzameling. Nee. Nee? Algemeen het alt gewoon wel, maar... Ja, Geert. Kom binnen, kom binnen. Ge- Misschien is dit wel het eerste leukst. Oké. Als we nou op het Venloze huis, toen we vroeger in een danszaal in Venlo, hoe noemen ze dat weer? Nationaal. Nationaal. Oh ja. Ja, daar komen die ramen vanaf. Dat ding is toen gaans afgebrand. En schoonvader, ja, die wordt gaans zwart. En dan heeft hij hier ook niet in het bloed gezeten. Dus her en der in het huis, al de ramen van Dienstvoorvader. Ja, Is dat dan Dienepap? ja. Dat heeft hij verbouwd. Dit was een ja, dit is niet. Ik weet niet hoeveel dit een keer, maar als we jij op de protsel dadelijk zien, dan denk je gewoon. Oh, gewoon al de schuur. Maar wat Ja, wil ze Dus keer? die grote ramen hier vuur, Ja. die groene, dat Ja. was eigenlijk de enige poort om een keer een wagen binnen te komen. En voor de rest gewoon een lieme vloer. En voor de rest hoor je niks. En wie oud is dit pand dan? Dan is het van net van Is veel van 1900. Oh. Maar wat wil ze nog een keer op het beeld hebben? De verzameling van de oorlog of de historie van wat hier allemaal is? Want dan kan ze ook nog een keer terugkomen. Als bespaar of, hè? Door de oorlog worden hier allemaal die kerken in puin geschoten. Ja. En er werd het holt van de kerken verkocht als brandholt. De schoonvader heeft zich allemaal het sneeuwwerk bij de kerk gegooid. Ja. En dan stapel je in kocht. Dus dat is ik hem bijvoorbeeld ook nog even van de kerk.
Probeer even met iemand op 50. Oh, dit is mooi. En een aantal jaren geleden had je toch maar, grotendeels altaar weer teruggegeven in de kerk. Dat is die per de kerk. Toen lag je ook nog. Dat vind ik dan wel chic. Ja, dat is zo'n beetje de verhalen. Ja, mooi toch? Nou, kijk, daar is er ook nog een op het nationaal zitten. Dat is wel onnoemelijk 3D, hè? Ja. Dat is ook van nationaal. Ja. Ik denk dat heel veel mensen nou zeggen van, oh ja, nationaal. Dat heb ik vroeger ook nog gedaan. Ja, dat is wel een bekende in de stad. Maar dan gaan we eens naar de catacombes. Oh jee. Oh jee. Op 1,5 meter. Oh, dan ga je zo'n koffie drinken. Ja, zet om meneer. Ja. Ik zal eens eerst wat meemaken, jongens. Dat past wel een beetje bij Jos, vind ik. Dit moet ingeven. Wat Ja. nou het grootste gedeelte van Aardenbroek was vroeger een café, een herberg, een brouwerie en herberg enzovoort. En er was zo'n café in en dit toen onder andere een café, dus een Barry. Bakkers. Barry. Oh, Barry. Bakkers Barry. Waar moeten we heen? Oh, hey. Dat is ook misschien wel aardig. Die heb ik even van het klooster af. En één nummer heeft één sleuteltje. En een ander nummer heeft een ander sleuteltje van de kluis. Dus er moesten 2 nunkers moesten het er maar in zien. Ja, Anders ging de kluis niet open. En wie komt ze door dan weer aan? Ja, schoonvader, wat ik al zei. God, ja. En Ja, dat is een beetje de noordelijk van de streek. Dat gaat hier even nog door, straks een beetje al. oh, Ja, wacht even. Ik zal eens eerst een beetje leeg maken, zodat we ook her en der overheen valt. waar ken jij hem dan weer van? Of ja, hoe ik ben zelf ook geïnteresseerd in de oorlog? Ja, Goh, en hoe oud ben jij 16. inmiddels? Vorige keer was ik 14. Ja. En waar komt dan die interesse voor de oorlog bij jou vandaan? Eigenlijk meer vanuit vroeger aan mijn vader, die vertelde er ook wel eens dingen over. En op de tv zie je wel eens van nazi-megastructures. En dat vind ik altijd ja. interessant om te zien. Hoe kregen ze het gebouwd, hè? Ja, En bedacht in zo'n korte tijd. En Ja. stond hij niet een keer voor de deur bij jou, of wie ging dat? Ja, op een gegeven moment kost geen vader. Op een gegeven moment, zo lief ik er ook wel interesse voor. Ja, toen was je ook een keer komen kijken. En vanaf de tijd is je toch regelmatig een keer heen om weer wat te bekijken of te bespreken op dat gebied. Dus op die manier. Dat is Maar toch- nogmaals, je moest er eigenlijk alle verhalen bij weten. Want dan begint het traject pas te leven. Hè. Nou, Dit is bijvoorbeeld een hele leuke. ik hoef eigenlijk niks meer te zeggen. Die is vandaag gemakkelijk. Dat loopt Nedinsko. Dat is ook wel bekend. In Venlo. Jazeker. Ja. Ja. Voor de oorlog door een Duitse firma, dus jij heel veel mensen in dienst die eigenlijk oorspronkelijk uit Duitsland kwamen. Ja. En ook een aantal die in de Eerste Wereldoorlog hebben meegevochten. En net na de oorlog heb je die verschillende veteranengroepen lopen te ophalen. En de bekendste was de Staalhelm. En die hebben hier maar 1 onderafdeling in Venlo. En dat is het enige toffelvaantje ervan. Ortsgroepen Venlo. Der Stahlhelm. Ja, nou is dit wat goed op. En met de oprichtingsakte erbij van de krant. Ja. Hey, en waarom stiet er nog parade op? Ja, parade Venlo. Oh, dat is... Van een beroepsmilitair waar die gelegerd wordt. Ja, dan ging die kist achternom, want er zullen allemaal zijn kleineren en zijn rijden. En dan is er nog een even grote force. En een beroepsmilitair van de cavalerie. Regiment Huzaren, de laatste 2 letters. Dit is nog een kaart hier van de MAVO bij het klooster, naar de overheen, deze kaart. Wacht, dat doet de deur dicht. En daar staat bijvoorbeeld ook nog de Vrijstaat Danzig op.
Door de Eerste Wereldoorlog kreeg Duitsland een aantal sancties opgelegd. Met name dat ze Danzig moesten afstoten. Dan heeft hij altijd in de Grobbevors gewoon in de klas gehangen. Al in de klas Ja. van de MAVO, zei ze. Ja. Was ik ook leshuis? Nou nee, Nog de- oorspronkelijk veel die komt het nog velden, maar ik ben heel zelf geraakt. Ik moet het ophalen. Oké. Ja, via die... Ja, helft. precies. Oh, dat is een echt, best een echt plaghouwertje dan. Ja. Die Ja? komt even af. Dus we hebben ook nog ergens de koopakte liggen van het oude huis. Goed. Welk jaar worden nog alweer, Jan? 1772. Dus vanaf de tijd zit die familie hier. Nee. Wat? 1696. Hè? Ja, oké. Ik zal het er even nemen. Maar als we het nog eens over de oorlog willen hebben, dan moeten we hier naartoe. Nou, maar die heeft vast de helft gezien. Oh, nou, dan gaan we door. Hij is er nog niet geweest. Nee, dat is nog niet. Dus ze nog niet al op het horloge kijken. Ik nog niet. De cameraman zal een rondje dat maken. Deze is bijvoorbeeld ook mooi. Welke? Ja? Denk dat hij brokers op de grond. De zoon zelf met een detector op de grond gehaald. En dat is een ganse Schotse tambouchanter. Die in het plumpje zit er net maar op. Dan was het ganse embleem met een taart aan daarachter. En bovenaan is hij de Nederlands vlagje er bovenop gestoken. En Maar dat kwam zo uit de grond heen. Horen dat die Schotse stoomtroepen, die Ja, die hele zaak bevrijd hebben. Juist, ja. En er is wel verschillende regimenten. Dus hij heeft bijvoorbeeld de 14e Schotse gezeten. De kenningseenheid. geeft ze ook rondleidingen of zo? Of is dit puur... Op het moment dat mensen bellen, is het gewoon, nee, ja, kunnen ze ook communiceren. Maar dan zie jij vaste dingen. Dus het is gewoon een privéverzameling.